17 mei wil ik voor alle tienermoeders, of alle jonge moeders in de leeftijd van 14 tot en met 25 jaar, een onvergetelijke dag organiseren. Waarin waar ze verwend kunnen worden. Gewoon zonder zorgen, zonder kinderen om hen heen. Gewoon eventjes verstand op nul. Gewoon aan niks hoeven te denken. Alleen maar aan alle activiteiten die aan hun aangeboden worden om verwend te worden. En om zich gewoon goed te voelen in hun vel. En dat ze ook weten dat hun kinderen gewoon beneden ook gewoon leuke activiteiten meedoen. En dat wil ik gewoon het liefst voor alle tienermoeders in heel Nederland. Dus ik hoop dat jullie komen. Het is in Tilburg, bij Attac, tegenover 013. Als je dat tegen iedereen zegt, dan weten ze wel waar het is. Kom gewoon, neem je kinderen mee. Ik kan je garanderen dat ze in veilige handen zijn bij mij, vrijwilligers en bij mij. En dat jullie gewoon een hele fijne dag hebben op die dag. Kom en voel je een engel, want dat ben je gewoon. Vanaf 12 uur, hè? Vanaf 12 uur. Ja, en hoe oud? Welke leeftijden heb je? Van de moeders, Ja? van 14 tot 25 jaar. Ik vind het een heel goed initiatief dat Genada heeft genomen. En ik kom ook op 17 mei en ik hoop je ook te zien. Nou, ik ben Mamita, ik ben een vriendin van Shadinara. Ik ondersteun het project ook, omdat ik vind dat tienermoeders wel wat meer gewaardeerd mogen worden. En ik heet jullie ook van harte welkom op 17 mei.